Maar mijn fiets is dus nou bij de fietsmaker. En ik heb nou een super relaxte Cloud Butler Odyssey. We hebben een Butler Juist, vannacht. een Cloud Butler Odyssey. Hij staat hier. Het is echt een onding. En als Behalve voor het feit dat zijn versnellingen gewoon fatsoenlijk werken. En dat werkt bij mij niet. En bij mij was er iets met de zeg ik het goed, met de naaf. Ja, Tenminste, eerst hadden ze het eerste wat ze zeiden van, oh, dat ligt aan de ketting. Een nieuwe ketting erop gezet en toen bleef mijn fiets maar doortrappen. Dus toen hebben ze mijn achteras, waren ze een beetje aan het demonteren en daar zit dus een soort naaf op. En daar steek je gewoon een zeskanten ding in en dan draai je hem los. En dat lukte niet. En op een gegeven moment zat die man met het achterwiel vast en dan de steeksleutel erin en dan een stuk staalbuis van ongeveer 2 meter. Als hefboom probeerde hij dat ding dus los te frikken en hij kreeg hem gewoon echt niet los. Dus uiteindelijk heeft hij hem helemaal schoongemaakt en alle lagers opnieuw gesmeerd. En heel hard zijn best erop gedaan en toen weer terug op mijn fiets gezet. En toen ging ik weer fietsen. Toen was het eigenlijk alleen nog maar erger dan het al was. Dus toen had hij zoiets van, ja, dat kan ik niet direct oplossen. Komen jullie, laat de fiets maar hier en breng hem morgen om 11 uur maar terug. Of in ieder geval, breng dan de leenfiets maar terug en dan kun je je eigen fiets weer ophalen. Ja. Want het is echt een poepfiets. Dus omdat... ja, letterlijk trouwens. Ja, een omdat poepfiets, een want beetje- er zit allemaal schapenpoep op. Oh, wacht. Toen zijn we doorgefietst met mijn prachtige Cloud Poepfiets. Butler leenfiets. Op zoek naar een plek om te slapen. En toen zijn we hier uitgekomen bij Andrew, boer Andrew. Schuur. Inderdaad. En het is hier echt schitterend. Het is een Daar heel mooi verderop stuk. zit een dassenburg. We hebben nog geen dassen gezien. Maar er zit wel een dassenburg. En daar zit er nog een, maar die is verlaten. En er zitten hier vossen en herten en dingen. En vleermuizen ook. Die hebben we ook nog niet gezien. Maar... En een auto's koeien. ja, en over 2 jaar komt er een snelweg doorheen. Yes. Super gaaf. Dus dan kun je hier gewoon met de auto het helemaal prachtig zien. Ja, kun je allemaal bekijken. En daar kwamen we achter tijdens een soort van surprise moment. Want ik was hier Pablo aan het lokken om te gaan afwassen. En onderweg kwam daar een of andere man aangelopen met een sixpackje. Wat is ik? Ja, nee, Ja, een 5-packje eigenlijk. Vijf pak bier. Ja, 5 pak bier en een zak chips. chips. Nou, allemaal En kleine dat zakjes was chips. boer dus dat is Andrew superlekker. bleek achteraf. Tenminste, we hadden hem al wel gezien, maar we wisten nog niet dat hij Andrew heet. Ja, echt een hele vriendelijke man. Ja, we hebben Ja, een praatje schitterend. meegemaakt over hoe Mooi, het boeren ja. hier is Ja. en in Nederland. En, Ja, dat het toch wel zwaar is eigenlijk. Dat het nu gewoon gaat om heel veel koeien te hebben. En... ja, dat het ook wel heel leuk is stiekem nog. En dat hij geen opvolger had, maar misschien ook wel. Oké, dus. En daar zijn we nu. Ja. En morgen om 11 uur dan heb ik mijn fiets hopelijk terug. In een werkende staat. Dat ik weer kan fietsen en dat al mijn versnellingen doen. En dan ga ik echt zo gruwelijk blij mee zijn. Dat we dan alsnog gewoon helemaal naar Inniskellen en misschien nog wel verder fietsen. Ja, en morgen gaan we waarschijnlijk rond zijn. 7:30 gaan we even helpen met het uitbrengen van het vee naar de landen of zo. Ja, Want hij ging gaat dat in doen. ieder geval even Ja. een tour de boer geven. Ja. Dus daar zijn we natuurlijk bij met de camera. Ja. Hè? Dus blijf kijken. Hou je haak. Nu even nog een reclamebox. 8 uur, Dus, tour de boer. Zelfde tijd, zelfde Zeppelin. Tot morgen. je moeder. Maar jij bent dus een beetje moe. Ah, Je zit er mentaal een beetje doorheen. ik heb geen zin meer in fietsen. Ik vind het niet leuk meer. Ik zou zeggen, ga in de berm zitten. Gooi je fiets weg. En wacht tot je mama je komt ophalen. Jee. Misschien heb ik morgen wel weer zin in fietsen, maar vandaag even niet. Dan moet je even een... Kijk, er komt een helling aan. Jee! In de helling. Krijgen we weer zo'n ding. Dat is de eerste van vandaag. Nou, de 10e geloof ik. Ga naar beneden. Oké, Takkenversnelling bak. Hey. Yeah, what's wrong with it today? I used to have one